Zich zelf voorstellen. Özünü tanıştırış. Gedag zeggen. Salamlaşış. Hallo. Yaxşımsız? Hoi. Yaxşımsız? Goedendag. Hayırlı günler. Goedemorgen. Hayırlı seher. Goedemiddag. Düşkünüz hayırlı olsun. Goedenavond. Hayırlı geç. Wie ben jij? Siz kim? Ik ben Alim. Ben Alim. Hoe heet jij? Sizni qandaq chaqirsam bo'ldi? Ik heet Alim. Mening ismim Alim. Yoki meni Alim deb chaqirsangiz bo'ldi. Wat is jouw naam? Sizning ismingiz kim? Mijn naam is Alim. Mening ismim Alim. Aangenaam. Tanışqanımga xushalman. Aangenaam om met u kennis te maken. Siz bilan tanışqanımga xushalman. Leuk om je te ontmoeten. Siz bilan uchrashqanimga xushalman. Begroeten. Ahvol so'rash. Hoe gaat het? Hoe gaat het met jou? Yaxshi turdingizmi? Goed. En jij? Yaxshi. O'zingizchi? Met mij gaat het ook goed. Dank je. Menmu yaxshi turdim. Rahmat. Alles goed? Hamma ishlaringiz joyidami? Prima. En met jou? Joyida. O'zingizchi? Goed. Dank je. Menmu yaxshi. Rahmat. Hoe is het? Hoe is het met je? Tishq turdingizmi? Goed. En jij? Tishq yaxshi. O'zingizchi? Met mij gaat het ook goed. Dank je. Menmu yaxshi turdim. Rahmat. Het gaat wel. Ahvolim yomon emas. Bo'p qo'ydi. Niet zo goed. Ancha yaxshi emas. Het gaat slecht. Ahvolim yaxshi emas. Ahvolim nachar. Waar kom je vandaan? Siz qayerdan keldingiz? Ik kom uit Urumqi. Men Urumchidan keldim. Uit welk land kom je? Siz qaysi davlatdan keldingiz? Ik kom uit Turkije. Men Turkiyadan keldim. Waar woon je? Siz qayerda tursiz? Ik woon in Amsterdam. Men Amsterdamda turman.